Mevrouw Liedige naam is Eerstel, de voornamen zijn Christian Hendrik. Oké. Okay. Ik ben bekend als Hein. Dat is afgeleid van Hendrik, dat is de tweede naam. Maar je moet me niet vragen hoe ik eraan gekomen ben. Hein Eerstel, 9 juni 1922, taalkundige. Christian Hendrik Hein Eerstel werd in Paramaribo geboren. Hij bezocht de Sint Paulus Mulo school, daarna de normaalschool en werd onderwijzer. In 1950 vertrok hij naar Nederland voor studie. Na zijn acte MO Nederlands studeerde hij Nederlandse taal en letterkunde aan de Gemeentelijke Universiteit van Amsterdam. Hij keerde in 1960 terug naar Suriname en doseerde aan verschillende opleidingen. In 1961 werd hij directeur van het taalbureau dat onderzoek deed naar de talen van Suriname. Eerstel zelf trok het binnenland in om inheemse en Marron-talen te inventariseren. Bij de oprichting van de Universiteit van Suriname in 1968 werd hij kanselier van dit instituut. In 1969 was hij minister van Onderwijs in het zakenkabinet May. In ditzelfde jaar verscheen zijn publicatie De Surinaamse taalsituatie, waarin hij alle nationale talen in kaart had gebracht. Door de jaren heen publiceerde hij artikelen over de taalsituatie in Suriname en adviseerde de overheid over taalkwesties. In 2003 verleende de faculteit der maatschappijwetenschappen van de Anton de Kom Universiteit van Suriname hem een eredoctoraat. Hij is gedecoreerd tot groot officier in de ereorde van de Palm. In 2009 ontving hij de Gamangasong Matoja Award.